Dank jullie wel. Vanzelfsprekend een enorme eer om dit af te mogen trappen. En ik zat thuis en ik dacht, wat is nou een geschikt stuk gedicht om deze tour mee af te trappen. En toen dacht ik, doe het toch maar. Zeg dat maar tegen jezelf op die momenten dat je niet meer weet waar je het voor doet. Waarom je soms weken, maanden, soms zelfs jaren aan het kauwen bent op een mondvol klank. Je zo ontzettend veel moeite doet om de beelden uit je hoofd te vertalen, om de verhalen te vertellen die zich een weg door je huid naar buiten dringen. Doe het toch maar. Zeg dat maar in de spiegel als je ziet hoe de late nachten, de gebogen houding, de eenzaamheid, de slecht geventileerde kleedkamers, de felle lampen hun sporen achterlaten op je lijf en de huid van je gezicht. En je telkens weer begeeft onder het oordeel van een ieder wiens ogen maar blijven haken achter wat ze zien. En van jou alles vinden en maken en dat hartgrondig met de rest van de wereld delen. Doe het toch maar. Ook al lachen ze je kunst uit, bezuinigen ze je weg, vinden ze je een linkse hobby en dat je maar normaal moet doen. Doe het toch maar. Ook als de verleiding soms groot is om iets te gaan doen waarvan je zeker weet dat je volgende maand de huur kan betalen en je zoon later kan gaan studeren. Blijf het maar doen. Blijf het maar doen. Ook als je je realiseert dat je nooit de wereld zou kunnen veranderen met een handvol kunstzinnige rangschikte zinnen. Geen oorlog zal je ermee beslechten. Geen hart zal door jou niet breken. Je zal de eenzaamheid van de buurman niet kunnen beslechten. En die rot niet kunnen genezen. En wat is het dan in hemelsnaam waard? Blijf het maar doen. Ook als je tot bloedens toe op deuren hebt geklopt die dicht voor je blijven. Bouw je eigen huizen. Wacht niet tot ze je uitnodigen. Vier gewoon je eigen feestje. Doe het toch maar. Doe het toch maar. Sta maar op die ochtenden dat de vermoeidheid je hoop en je ledematen lam legt. En ook als je denkt dat echt niemand zit te wachten op jou en je verhalen. Doe het toch maar. Want ergens weet je ook dat dit de enige manier is waarop je met jezelf en de rest van de wereld in vrede kan leven. Dus doe het toch maar.